Training krijgen van spelers van de Graafschap. Het is niet voor iedereen weggelegd. Maar de jeugdelftallen van sportvereniging Westendorp kregen deze unieke kans. Rogier Meijer, Jan-Paul Seys, Steve de Ridder en Ugo Bargas verzorgden een eenmalige kliniek in het Achterhoekse dorp. De spelers en kinderen genoten zichtbaar van deze bijzondere training. Ja, het was hartstikke leuk om met die kinderen wat te doen. En het was heel enthousiast waren de kinderen, dus ja, hartstikke goed. En het weer was ook nog een beetje oké, okay, dus nou ja, leuk. Maar het ziet er ook wel uit alsof jij gewoon een trainer bent. Nou, ik heb wel heel wat jeugdelftallen al getraind en ik vind het ook wel leuk om te doen. Dus wat dat betreft ja, komt het wel goed uit dat ik dit mag doen. Volgens mij had je het naar je zin vanmiddag. Ja, dat vind ik wel. Er zijn ook weer leuke dingen aan de voetballerij natuurlijk. Dat je die kinderen kan vermaken met allemaal leuke spelletjes op een... Op zo'n dag. En ja, het weer is goed en ja, het veld ligt er ook goed bij, dus dat is altijd wel leuk. Verwacht je zelf ooit nog op het veld te gaan staan dan? Ja, ik wil het eigenlijk wel, maar je weet nooit hoe het gaat lopen natuurlijk. Maar ik zou wel graag in de voetballerij actief blijven, ja. Echte trainer schuilt er niet echt in me, maar ik heb wel vaker op dit soort dingetjes training gegeven. Ook op mijn oude club heb ik wel eens training gegeven, dus ja, dat is wel leuk. Nu zie ik al jouw teamgenoten zie ik voetballen, maar jij zit aan de zijlijn daarnaast. Waarom is dat? Ja, ik ben in Italië over vangrail geslagen en toen mountainbiken. Toen ben ik in een ravijn gevallen. En dus ja, zodoende zit ik nu in een rolstoel. Dus je kan vandaag niet mee voetballen? Dat is wel jammer natuurlijk. Ja, zeker. Ik vind het wel jammer. Ik ben zelf al voor de Graafschap. Dus ja, dat is balen. Van deze vier spelers, van wie had je nou het liefst, om er zo te zeggen, training gehad? Ik denk van Meijer, want als ik zo zondag ook heb, zaterdag, sorry, nee, zondag, sorry. Als ik hem heb zien voetballen, nou, hij is een geweldig speler, dus ik vind hem echt super. Welke groep is nou het leukste om training te geven? Die allerkleinste of misschien juist de grootste? Nou, het grappige is, ik had als laatste had ik die allerkleinste en die zijn nog zo speels en... Ja, wat jij dan een slalom noemt, dat noemen zij lekker dribbelen. En dan, ja, als je ze dan ziet, dan doen ze het wel. En dan ja, dat vinden ze het leukste natuurlijk, het schieten op de goal. Alleen dan zie je nog wel wat bij de grotere weer wel beter gaat. Is dat het gewoon, ja, het gaat allemaal wat makkelijker. Dus die schieten gelijk op de goal. En die kleintjes die leggen de bal nog eerst met de handen soms neer. Lopen dan naar achter en gaan dan nog eens een keertje schieten. Dus ja, maar goed, het is allemaal dat leuk dat ze het in ieder geval doen. En ja, die grote jongens, daar doe je dan de andere dingen mee dan met de kleintjes. Hoe vind je de clinic vandaag van de Graafschapspelers? Ja, erg leuk. Wat heb je allemaal al gedaan? Ja, gewoon allemaal oefeningen met balschieten en zo. En welke speler vond je nou dat de beste training gaf? Ik weet niet meer wie heet. Waar staat hij? In dat achtervoer. Dat is Steve de Ridder. En waarom vond je hem goed? Hij gaf duidelijk aan wat je moest doen. Hoe merk je dat die kinderen op jou reageren als Graafschapsspeler en misschien ook wel echt als Ras Doetinchemmer? Ja, nou ja, goed, wat ik net al zei, ze pikken heel snel dingen op en ze zijn wel heel leergierig. En ja, wat dat betreft hebben ze best wel een beetje, ja, denk ik, ontzag voor voetballers. En ja, vinden ze dat heel leuk om ermee te werken. Ja, dat is voor ons alleen maar makkelijk, denk ik. En wat vond je het moeilijkste om te doen? Een tijdje. En waarom dan? Wat vond je het moeilijker? Ik moest de hele tijd die bal die kant op schoppen. Alle spelers kwamen naar me toe. En zijn ze ook allemaal wel een beetje voor de Graafschap? Ja, hier in ieder geval allemaal nog wel. Dus we hebben in dit gebied gelukkig geen andere voetbalclub waar ze voor zijn. Nee, maar dit zijn allemaal echt superboeren en die zijn echt voor de Graafschap. Ben je ook een beetje supporter van de Graafschap? Nee. Maar van welke club ben je dan wel supporter? FC Twente.